Hi, welkom bij Accordeonspelen, les 28. In deze les wil ik het hebben over het spelen van akkoorden met twee vingers. Dat klinkt zo, ik kan bijvoorbeeld een C indrukken. En als akkoord de E erbij, dan klinkt het zo. Dan druk ik twee toetsen tegelijk. Ik ga even staan om het je te laten zien. Ja. Dus ik druk met twee vingers. Ik met één en vinger drie. Ja. Dan druk ik twee toetsen. Ja. Wil ik nou de volgende toon hebben, dus ik wil dit doen. Maar dan met twee vingers. Dus dan krijg ik 1-3, 2-4, ja. En 3-5. 3-5. Is het bekende liedje Blue Spanish Eyes? Ja, dat gaat zo. Ja. En dan gaat het verder. En over dat verder gaan, daar gaat het natuurlijk niet over. Hoe doe je dat? Nou, het begin is simpel. En dan. Nou, langzaam. Begin. Komt ie. Dus ik crowl met twee vingers. Tussenin 2 en 4. 1, 5, 2, 4. 1, 5, 2, 4. 1, 5. Dus 1, 2. 2, 3. 3, 5. Dan ga je verder. 1, 2. 2, 4. En dan 1, 5 eronder door. Dus je duim, ja, en je pink. Klinkt heel ingewikkeld, ziet er heel ingewikkeld uit, maar als je het een beetje oefent, dan gaat het best lukken. En dan. Op het moment dat je dus dat gedaan hebt, dus ik doe er overheen, ja, vinger 2 en vinger 4, vinger 1 en vinger 5, vinger 1, 2 en 4, vinger 1 en 5, vinger 2 en 4, vinger 1 en 5. Ja, ik begrijp best dat het een moeilijke opdracht is om dit te oefenen. Maar, je weet, we hebben de vingers genummerd. 1, 2, 3, 4, vinger 5. Ja. Je begint met 1 en vinger 3. Vinger 2 en vinger 4. Vinger 3 en vinger 5. Ja. Dat is het eerste stukje. Dat stukje. En dan vervolgens ging je weer over nu met vinger 1 en vinger 3, vinger 2 en 4, en dan 1 en 5. Dus 1, 3, 2, 4, 1, 5. Iedere keer één toon verder, maar dan twee tegelijk. En dan gaan we krauwelen.
Dus weer hetzelfde. 1, 3. 2, 4. En dan nog onderdoor met 1, 5. Ik zal het nog één keer duidelijk voordoen. Dus 1 en 3. 2 en 4. En de duim en de pink eronder door. Vinger 1 en vinger 5. Vervolgens zet je er overheen. Vinger 2 en 4. 1 en 5. 2, 4. 1 en 5. 2, 4. 1 en 5. En dan moet je dit leren. Ik wens je heel veel succes met dit. Zijn er vragen? Hieronder verschijnt mijn e-mailadres. Je mag altijd een e-mailtje sturen. Ja. En kom er niet uit of ben ik onduidelijk in deze les, dan wijden we maar gewoon weer een nieuwe les aan. En ga ik misschien proberen om het nog beter uit te leggen. Maar volgens mij gaat het wel lukken, want je moet oefenen. Zoals altijd heb ik gezegd, blijven oefenen en veel, veel, veel oefenen. Want die vingers moeten soepel worden en die vingers die moeten als ware de toetsjes makkelijk kunnen volgen. Het moet een eenheid worden. Ja? Je moet niet meer na hoeven te denken welke vingers je indrukt. Ja, het moet een automatisme worden. En hoe krijgen wij een automatisme in onze hersens? Door het heel veel te repeteren. Dus oefenen, oefenen, oefenen. Ik hoor het wel als er iets is. Mijn e-mailadres staat eronder. Ja? En ik zou zeggen, vergeet niet te liken. Houdoe!